a place. We hebben de Drage Mandy gehad. Dat is dus een dag dat elk jaar, sinds 6 jaar elk jaar wordt georganiseerd door alle dragersgroepen van Suriname, kan je dat zeggen. Halleluja. Het is een dag waarbij de dragers dus bij elkaar komen om met elkaar de Heer te danken, te zingen, te dansen, te eten, te drinken. Om dus echt de saamhorigheid een beetje te versterken. Dit jaar was het de beurt aan de drager van de begraafplaats Hodimi Krastibi. Die hebben dit dus georganiseerd en ze hebben het een beetje groter gedaan door een wedstrijdelement daaraan toe te voegen. Dansen met de kist, dat doen de dragers natuurlijk niet uit eigen vrije wil. Dat wordt ze gevraagd door de nabestaanden. Of als bij een leven zijnde de overledene heeft aangegeven dat er gedanst moet worden met de kist, dan gebeurt dat. En het is ook een soort van rouwverwerking voor de nabestaanden. Want als je ziet hoe ze dansen en echt je ziet de rouw van ze afglijden. Wanneer ze de muziek horen en achter de kist aan kunnen, niet lopen, maar dansen. Dat is echt een hele goede manier van rouwverwerking. Eigenlijk te dansen naar die familie, troost voor Sari, naar voor Sari. Troos tak ta familie ga dorosi te gwa dorosi alusu ak mopo inasari sa ade na rok of gado we na rok of gado we do gado jo akrahti na blessi roko na nga blessi fudu awroko dati Ja, Roko is in Edu eigenlijk zomaar. Het is eigenlijk een roeping. Juist. Roko is kariu ko inogo patsboep. Dat ik mogo show dit. En dan lucky. In afbrengen dat je schrijft van sollicitatie. Wie schrijft van sollicitatie, brief, I know look you. Want if I know, if you know the fa Roko, you know man the thing. You know the thing, pastor kariu the thing. Not that. Te ide fa uroko dang yodoro ina uroko.